up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sasaba yokoromo we wato wispo def mama sernang. Anyun suf serna se barodi. E karu kon arti de prespartori. Sobutso barodi not gogomit. Zuidoost gogomit west. Wispo def mama sernang. En mis donjang bararot. Ja, maar er gaan we tien de bakafucha de prespar nieuwsu. Senang se sa deni huiskamer. Daarom we aksuno. Voor harum stoer bangi. Voor architectori want tide. Mustaktori want tapa veld. Wat lotore taki. En unu leksenan se sa. Programma senan se sa. Moest leg bepaalde toerheid. En una scherp. We volgen alles aan Seifsa. En UNO, nogmaals, is dat de kritiek zijn maar beleg aan president uit aan zijn minister. UNO en volgen ook toe. Anders was ik aan. Asasande, show op begin show. Wat tak over fa augomoro fara. Sobuso, VAP, de ina oppositie, dat is officieel. En ze hebben het erkend. Ja. De no sterrebel tegen, de no jogo. Na san afvallig wani na dat gebeurt. Ja? Zo. Maar nou, koso, jeme. Want if mi archi Masara Abrahams, die taki, dit volk moeten we opvoeden. Ja. Ano wansan so betak altijd. Altijd doen we dat als sanati. Tak in ano voeding im die volk. In voeden a volk op. Ja. Trainen volk. Ja. Voor de zelfstandig. Voor kajepi. Voor domina economia voor kondere. Ja. In okans donomo de wakti voeding. Dat Masara Abraham se bedoelen. Ja. Zo. En het is wat er op een spartori. Want nu udet op een kruispunt. A regerende trian. If agodoro da ofrede taka volko kosen taku iorwa spot. Ja toch? Ja. Want dat bede a beleid voor Masara Santoki voor bezuinig. Qua IMF en tref de maatregel want die moest a dekati. Ja, tuurlijk. En hem sapsaye doen. En tanga nou sang a regering die si het draag over met libapis dat Gibraltar met koning. Maar ja, want trasi van me dat je de ook toe. Dat je kan kiezen voor de weg van de minste weerstand. Ja. Maar dan ben je anationalistisch bezig. Bijvoorbeeld, ik kan go bijvoorbeeld met Takwansani. Ik kan gap tata dat ik tata takere no. Paya man Jimmy, de gaat ik de bodemschat of me. Ja. De met tak bodemschatten, daarna Udo, Watara, Santi, Go-To, Karkong, Bauxit, de kan tek ding. Isabi, maar de paya man Jimmy, daf me saka voeding, mine voeda volk op moro. Da me saka voeding, maar dat is ook zo. Ino kan vertermis ook zo. Ja, dat ook klaar ik maar. In principe, dat is klaar. Als aan zij doet, eigenlijk dan regeer, moro. Nee. Want eigenlijk is Sera Kondre. Isera Kondre, toch? Dus de sanati, mijn denk im doe. Luko, ik gebruik Abrahams ding, zo even. Ja. Abrahams tak ook toe takeren, no. If I look at situatie, no. Ja. Toch? Want Santoki, kiezen die IMF. Ja. En if I look at boom, wat luko no? Te look bepaalde tori, in ook taksan zomaar aan je mofo. Nee. Ik denk ja verstand, ik denk de luko. En Abrahams locator, Abrahams, if a locatori, dat denk ik dat je go naar IMF baka in a tori. Ja. Alleen, want de mij tak over dat 3 jaar probleem. Ja. Baka dat de mij tak, ja, dat was miljonair. Ja. Oil and gas. Oil and gas, alasaneko. Maar aman leg ik batakeren, no. Volgens mij, wat ga IMF. Dat betekent, ik wil ook aan het zo, dat mij tak dat je een beleid voor Santoki, ja. ik wil ook aan zo, leg Abraham ze leg uit, ja. dan een fout.
Nee. Nee, toch? Nee, aan een fout. Nee, omdat dat bij een juiste besluit. Ja, In tuurlijk. plaats van hoor uitverkoop van konderen. Juist. Pusera konderen. Ja. Fino go broko ede. Ja. Dus na lekasan heeft de swatchy baas. Ja, toch? Altijd. De zwakke baas. Ja, toch? Iedereen moet van je houden. Ja. Want je allemaal wie samen draait zal tot de day op amane worko. Ja, ja. Amai walking boat company. Ja, ja. Isabi toch. Ja, ja. Amana teke sang. Ja. Isabi toch in Espanang amang. Aman saptak ala de mi pakket de mi nyande. Ja. Mi naf do noti. Dan voed je zo'n volk niet op. Nee, en hierin nou, je tak voet afvallen op. Dan met Luku, mensen die in de kerk staan, Ja. toch? Meneer Meijer, Ja. je legt uit in kerkie, Ja. bepaalde sani, dat je Luku Abrahams legt uit, toch? Ja. Dat je Luku amang ze legt afval, bischop aan mijn karen schreef, Ja. mijn karen schreef bischop, Ja. niet, maar mijn karen schreef bischop, dan mij legt uit dat je Gado, aan mijn tak Gado tori. Ja. Ja, maar aan mijn tak Gado heeft het volk een lesje geleerd om. Maar wacht, asan dat dan een laster. Dus dat is. Dus je vraagt jezelf, amai ben je leggen uit Gado, want amana bischop. O da makara wordt dat na laster, want de zijn samen doen nog toch? gemakkelijk. Nee, Chagodoro. amai leggen uit dat Gado heeft eigenlijk het volk een lesje geleerd voor VAP of voor de VAP te stemmen toen. Ik raad het op. O, dus in feite, Ja. Gado straf afvallen, Ja, omdat dat volk stemt op VHP. VAP. Oh, wacht. Dus de man dus VHP, Ja, dus de 17 zetels, ja, die VHP abi. ja. Dus mata heiden. Heb je look zo? Maar sana moro mooi wan. Ja, mijn kar is de bischop. Ja. Dat mij snap je se elega volk uit desandati. Ja. Is dat toch? Dat uno a programma dis, dat mo aksaman. Ja. Mi moest aksaman bepalen sani. Dat hier no. Die UBD nanga Bouterse. Salig Bouterse. Ja. IBD San Famang. Wat ik had desanati. Wat meneer Shamalik bischop, maar ja. Dat allemaal bedoel. Geestelijk sani. Ama zielenzorger. Juist. Daarom, iedereen maar leg meneer Bouterse uit dat hier, no? Meneer Bouterse. Aangezien mina dat view, dat men shikbaraki, meneer Boefdraad. Wacht. Mo koti even. Ja. Ama be sorgu taki ama luka ama sil. Ja. Dus ama yeye. Ja. Ama kara. Ja. De heeft juna bischop. Ja. De waarachtig. Ja. De besa te ama taki. Ja. Ote kon publiekelijk kon beji pardon. Dat ook Voor toe. zij doen. Dat ook toe. Ja, dat awang. Ja. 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 Want dat hij worko. Ja. Je verstaan? Ja. Maar je nou doet dat niet. Nee. Lek je vuur aan aan, Ja. je werken mee. Ja. Ja. Nooit die op om voor taki. Ja. Want ama aben terasani, ama ne moe aan bischop van Nee. de church orga. Ja. Ama be eji orga. Ja, godoro. Ja. Dus dat je collega uit dat volk gado sani een lesje voor volk Ja. enzovoort. Maar dan, jullie bischop, dat je nog ziet dat je meneer Boefdraad en ja, doe problemen dat in de centrale bank. Je weet dat niet ook? Ano be shi dat. Arabe ziet dat. Nee, ja be dofa. Je nog ziet dat je na bank ipe kromosuto de probleem bede. Arabe ziet toe. Hij was ziende blind. Arabe ziet dat na schoolse opvang. Je nog ziet dat ook toe. Nee. Dan nou je kon leggen uit, God heeft het volk een lesje geleerd omdat de man bestemt die VAP. Maar zijn Dat je de... kon denken. Maar zijn de gado no strafu... Hey. De de man die go lena om $1 miljard. Nanga hoefdraad die lowe. Oppenheimer. Ja. Ja. Nanga 117 die op alleen plafond. Ja. Da gado be siribi no? Dus dat is toch. Dus als je het minimum begrijpt, dan nou je ziet, want topper voor NDP, meneer Abrahams, legt uit, want in een wanneer zei dat meneer Abraham de, ja, verstaan. In een toren, je zegt Ja. dat hier no, dat a regering die zich voor ons in moest gaan roko naar IMF. Je kan doen wat er aan meneer Steve Meijer, je legt ons omdat, afwas 2 jaar is repi. Volgens mij, je want take mevrouw Simon dat hier no. Mi wan kom baka Je want aanbod. kom baka aan bod. Mi wan kom, want ama be chisi toch? Ja toch. Abe chisi money. Ja toch. En ama be dringi. Ja. De volgelingen vind. Met Be ama be kom publiekelijk
Ja. Ja. A televisie. Na Facebook. Ja. Ja, na YouTube. Ja. Tak des man pai $50. En in fino pai de pai rente. In pai rente. Dat is aan het allemaal. Dus, je na zo money, luku. Maar jere ja. Sabi toch? Want a cherchi pe mego. Anga pe yego. Dapa say abi je potina saka. Natuurlijk. Sasa euro ko. Ja toch. Maar na man, a $50 pai. $50 pai. En dan zijn we moeilijk. Of a tiende deel. Ja, maar amai begin, amai tak gewoon vrij. If you no pai op tijd, dan moet je rente betalen. Maar daarna man dat ook op is lastig hoor. Met tegen dat de man die ook al legt uit van akkoord moest draaien. Meneer Meijer, hier no. If you want more money, dan go naar Jenny Simons. Dan tegen Jenny Simons, je want trouw dat hij, maar nog een bemoeien naar politiek zijn. Want kan zelf tante Jenny Sil toe. Kan dit, maar hier no. Ah, maar solliciteer. Je moet rekenen, tante Jenny is een ander tabak. Ja. En dan meneer Bouters het ook. Nee. Dus meneer Meijer, ik wil vallen dat mevrouw dat ik wil leggen uit dat hier nog dit. Omdat mevrouw Simons, ik wil, nou, ik ben contact continu met de president nu. Ja. Isabi toch, overdrag. Ja, overdrag. Alla desanati. Maar factor dat hij waka. Hier ator dat hij waka vallen boom. Want we los maar bij vindt jamam op een libas toero. Nee. Die zangen dat alle soort verhaal. Nee. Jimatori. Asan euro. Asan hier. Tee je draagt over en natuurlijk als mijn euro volgens een wet. Ja. Een wet is dat door. Dus maar dit tak dento dat die masargambo. Dat is massa thans eigenlijk 5 jaar terug. Ja. Isabi toch? Zijn blijven steken. Ja, zijn blijven steken. Want de vroegste speakerie. Juist. Toen het tijd, eigenlijk ben ik aan het overdracht naar bekend, want financieel, alles hebben we bos, alles hebben we klaar. Ja, overdracht. Dat is de man overdracht over. Uma saka, maar blaka saka na chip papier is. Ja. Dat de man weet kiezen. Ja. Next morgen. En wat leek bij die kassie. Ja toch? Ja, gaandeweg gaat het de leek ik moet elkaar door. Dus dat ook. Isabi toch? Ja toch? Dus no. Santo kita gereno. Jenny, economie, toch? Daar komt een uitgebreid verslag over haar staatsschuld. Mooi zo. Uitgebreid. Ja. Wees dom dat we lukken met minister van Financiën deden. Ja, dan zie je. Ja. Ja, aman voor... Ja, aman. Alle man. Ja. De man donan Jenny. En leg uit disnatori. Ik raad het ook. Ook toen dat mij leg uit. Dat je no. Om een CCD. Ja. Om een importdekkende. Ja, om een importdekkende. Zeven moederen het was aan die. Maar om een BD 2020. Om een BD. En we doen moest er even anderhalve maand. Nee. Ik kan me niet meer herinneren, maar bij de weinig. Heel weinig. Maar nodig. Dat want ik heb een fout bij me. Ja. Lege schappen. Ja, tuurlijk, maar abedekba. Ja, abedekba. Ja, abedekba. Dus alle de sanati, rustig, de man is dong. Dat je legt uit dat je een disnatori, disnatori schulden. Ja. En disu abinkas, alle de torati. Mooi zo. Alleen dat you sabi, ja. Zij je take over. Maar apropos, Roja, tak wansani. Zal leg uit bij. Amantaki, a volk musara brukurim strak. Ja. Dus na no fosi, ja. Ashi, taka volk musara brukurim strak. Luko so leisi son suma, e kot de serfa de finga ma dene firi dene saptaka kot de serfa. Wanti bede na train. Ja. Di Mazara Santoki, no na president, di beteji taki, bra roja kong meku worko sama, kon meku dwen afoloko tembo, na jube feni, di be wangwe di no be wani fu, tak afolok mustaye rim fu seti IMF tori, de be fen taka no be boom, dat tide yo duan uitspraak, yo teja volk no, ano dis na volksbedrog. Ja, tegen volk dan am taya rim no. Dem harde rim spang, want de komende 3 jaar zal het niet gemakkelijk zijn. Nee, maar de man leg uit in een slogan dingen. Ja.
Alleen toen NDP, zowel NPS. We change our systeem. Ja. Nanga anyong passie. Dat is me, like burger. Ja. Dan me wacht dat deel dat hij, Masargamo. Me wacht dat deel dat hij, want ik begrijp sang. Maar samen tak dat pe dan dat na yung passie. Dat omtrent riem dat. Ja, dan dat na yung passie, want if you na politiek leider voor NPS. Ja, maar dat weet ik maar toch. Chantoki betak dat toe toch? Ja. Dan is er verhaal staat Chantoki beleg uit toch? Ja. Aan mij leg uit toe. Ja. Maar ik was in een loba verhaal dat hij. Maar dat ibe de dat pe, dat die vindt dat in een loba verhaal dat hij. Die jump ook motto. Ja. Liba maar in de steek. Ja. Je verstaat. Dat energie kotaka zelf sandbaka. Ja, dat me vraag mezelf af. Jere no, if I no passie kies verstaan. Want al die tijd, president Satoki, hij legt afvallig uit dat je dissie op sa en dat op sa. Omdat, tegen de oppositie, NDP, de beam blast op, je legt bepaalde aan. Ja. Ik raad het op. Want die is ook niet arki, want hoor. Maar even wat terug. Ja. Mijn arki. Minister voor Defensie. Ja. Hoe die dame weer? Matura. Ja. Matura legt uit ook toe dat jaren nou. Vooraan verkiezing. Ja. Dat mij legt uit dat de officieren zijn een briefje president voor poer a leider dat je. Ja. De commandant van de Karama. Ja. Vandaag aan de dag. Niks net aquí. Er is geen brief gekomen. Nee. Er is niks. Alleen voor Chabruya in een gemeenschap. Jere Jasom. Ik heb een analyse geplaatst. Ja. Dus NDP nang ala de man die go work samen. Ala de man val VHP aan. Ja. Ja? Ja. En want tratore taki ma mi kan biji legu uit na sasa bayo korma. Er is geen scheur in de VHP. Nee. Er zullen wel ontevreden mensen zijn. Natuurlijk. Binnen de VHP, dat is overal. Ja. Maar taka partij prati, disi dati trobi. No, jura dan do loisi. Nee. Like eenheid de 17 zetels die ze was daar oppositie en de man voor constructieve oppositie. Ja. Je verstaat. En daarom met Masara Panka, de man is gevaarlijk toch. Masara Panka taki, ja, ze hebben niks tegen de VAP, maar wel tegen Santoki. Ja. Dat want taki, na Samson is de man doen naar alle de leider, dus de man kap a leider puro, voor de kankong, de man is na splijt swam. Ja. De man na split swam voor compagnia sani. Isabi toch? Want de sabi en me komt terug baka tapatori Masar Abrahams. Ja. De saptak ino aptara keus. Nee. Ja bif go precies so doro. Ja. Voor mek a economie kon gezond alla sani productie desan dat ja bif go so doro. Isabi toch? Ja. Dus Samasara Rusland het tak over Taibere usabenk ba. Dat doe sabi ja. Ano, wel geeft aan leg me uit. Ja. Dat meneer Santoki legt uit. Die amang go aan IMF. Ja. Ama bigi legt uit EBS, waterleiding, telesuur, alle situatie. Ama puro. Meneer de Taibere. En baka dati. Dus no. Ja. Ama betak media afvallen baka. Ja. Natuurlijk door Aladdin legt uit voor NDP. Aladdin man het zo. Zij legt uit no. Ja. Dan de man eigenlijk de man broer afvallen even. Ja, de man boeria volk, ala die a president bij die terug. Ja. Dat de man tanomo e boeria a volk. Ja. Maar dan me wan shi. Dus daarom mek mi taki na Tucson kapsa. Ja. Leksa Masar Abraham taki. En Masara Rusland taki. De 3 jaar die si wabif tayu bere. Ja. Je verstaan? Ja. Dan dat want taki is de gang naar IMF. Voor doro na programma IMF. Ja. Voor zorgen dat je meka economie kon gezond. Ja. Meka lasan is stabiel. Want tangano na boonsa nou daar over. Ja. Ano na te vingerwerk. Nee. Ja, zo. Of iwan konder paya manji da matek alai bodemschatten. Zo op sanga yugaram ching. Dat is. Isap tak in Afrika ja wan ome Afrikaan etak is neesik ba. Ja, tuurlijk toch. Omdat bepaalde delen serik ba toch. Bueno. Als die kan bra toch. Bueno. Maar Masargamo, het was aan minimum begreep. If Santoki bedrijf Godoro. Ja. Dan Santoki biele gevolg. I give you back. Ja. Maar we jines maar baka. Ja. Nou de man zegt kom. Ja. De man tak waf tayo bij de baka. Ja. Dus give back
No, de hoor. Dat volgens mij. Dat is wat sanati. Ja, dat want dat je bakano te. Dus, a koopkrachtversterking. Dat kan die kan vergeten. Kan ook kan vergeten. Is dat het toch? Ja. Dus bepaalde tori, de score aan de wana de pie, die kan vergeten. Dat kan vergeten. Ik geloof het ook. Want om taiberen toch. Juist, dus de vraag is er even af. Sang na a, sang de man beleg uit, wat nieuw passie. Is dat het toch? Ja. We doen anders. Maar je reno. We gaan naar Oppenheimer bakken. Kan je dat maar zijn niet? Of we gaan de sneeuw. Juist, kan je dat niet? Ik kan tegen de bodem schatten. Ja. De paya manjimi. Dus dat we lesie. Meneer. We nou doen noti. We nou regeren. Ze gaan niet regeren. Nee. Ze gaan gewoon daar zijn als minister. Ja. Je regeert niet. Die Chinezen gaan regeren. Ja, en daarom heb ik maar zeggen, alle dingen, station, radiostation, televisie, ze hebben scherp. Ja. Ik volg. Ja. Misschien maar zo, bepaalde binnenkarning, maar misschien bepaalde maar zijn scherp. Trouwens, je wat je priti nou broekje, maar ik film. Ja. Trouwens, ik film. Het is zo volg. Ja. Ik hoop dat de man dat scherp. Want Unu, voor zijn zeepsa. Hoe scherp? We volgen alles aan niet. Natuurlijk, er was aan op boom, daarom ook. Utak over meneer Abrahams. Ja. Utak, maar verstaan, maar Chatori. Ja, maar Chatori. Is redelijker wees. Ja, maar zie. Dus Unu, het akeren no. Santoki, bo give back. Ja. Pe asana tang. Make de man die me gaan aan de camera ergens. Ja. Make de go naar de man, want misschien. Ja, misschien wel leest. Dat is zeker het, hè? De man zou trouwens minister. Ja. Want hij eerlijk maar zeggen, bo. Anotak, me onderschat de man. Ja. Maar me overschat de man. Maar, samen jere bare mek ik bouwen. Me jere de man be potwa man isaba man be verkavel cultuurtuin. Dus alle de to dat missie. Atra man be de na schoolse opvang. Alle de man dat messi bepaalde man. Trama be roka na buffy. Ama to na regeren toe. Ja. Ja, dus alle de man dat die. Zo. Me luku dan me ik boy. Zijn er geen andere mensen? Na de schrijfman sabe de fossi. Ja. En negatief. Ja. Maar de parate kombaga. Mano de ademato jere no masragawo. Da bijna mi wantak ukata patente ya. Want jere ja. Maar mi grandma teji mi wansani. Hey. Atak aksi baga. Asarap moro aksi fesi. Dus dat wantaki. A uitspraak voor Masara Rusland. Ja. Taki taibere. Want de komende 3 jaar zullen hard zijn. Ja. Daarmee bedoel taki inobesap dati. Fibetan ondersteun voor zorgen dat Hassan Gomoro betere. Ja. Ja. Dan nou je tak disi. Of nou een reden je zoeken voor beschuldigd VAP voor Hassani. Dat daarom ik desmap taibere want dan VAP pina kondere. Ja, ja. Dat zit er ook in hoor. Ja, ja. Maar de uitspraak voor meneer Santoki, na een uitvoering, voor give back, ja. pedade. Ja, pedade. Dat, dus, to dat mi wasabi, pedade, we gibaga. En dan maar BBG. Dus meneer Abraham, si atori zuiver. Ja toch? Amantak even gotapa. Want sana sani. Hey. De man want te kwa Nederland tak de man volgen voetspoor voor Maser Santoki. Maar hier nog. Je hebt geen andere keus. If keus not there, dan je moet tak lekser naman. Daarmee tak toch het gebruik Abrahams ding. Ja. De tak hier nog, die man is juist. Amana juist het ramadu. Ja. Want Amana was er naman toe toch? Ja, juist. Als er naman doe een boosani, de te Amana tak in jama big up toch? Juist. Tak hier nog, dat natori. Ja. Is dat toch? En if Amman slecht. Ja. De te Amana toe. Maar hier nog, me antak me was voor regeren disi. Mevrouw Simons. Inom teka style voor Amandi Derekba. Dat om de 2 maanden reshuffling. Is dat beter? Nee, maar dat moet je niet doen. Wansane coin me ede. Hey. Want meneer Abraham stak gwa rechts. Ja. Maar tante Jenny tak gwa links. Ja. Sataki. Ja. We gaan met IMF blijven praten. Ja. Maar uno een pina afvallen. Oké. Oké. Dat we ja. Taibere nodig. Ja. Maar dan heeft ze iets achter de hand. Ja, ja. Want minus a payoff in. Voor paya man die liba baka. Oké. En dan you serefi a paya man die you. Ja. Hoefie van der Leen. Abdul. Ja. Do Meki. Die seref betaki 2016. Ja. A sobe long de anga neti.
Sukunya ja volk. Je verstaan? Dus dat kan de nou ja wan bron peo feni voor paya man. Maar dat wan taki, dat is Suriname in de uitverkoop. Senan heeft een groot probleem, Mazargambo. Ik blijf erbij. Alleen Samishi, mijn hoop naar de juiste lijst, ja. Maar Miluku volgens zoals altijd. Toch? Ja. Miluku defensie. Ja. Miluku financiën. Ja. Toch? Ja. En bepaalde de manati. Ja. Oké. Dus ik weet precies. Dit probleem. Na probleem. Na probleem dat ben. Met tegi. Isaba poku na nyan soso. Ja, met tegi. Ja, poku dat ik ga play. Ja, na nyan soso. Bepaalde de gasten dat ben. Dan ben ik nee. Ik had het anders verwacht. Ja. Ik ga moeten na sanama. Wat change systeem. Ja, juist toch. Aan jong passie. Ja, toch. Dus als met tegi me bepaalde neemt dan. Die zie. En we hebben samen drive. Voor meneer Santoki. Ja. 24 uur in Nak Ishoga. In Shoga toch? Ja. En in een compleet mooi weer. Meneer onderschat de bepaalde de gast, hè? Ja. En ik overschat zo ook niet. Nee. Is dat beter toch? Maar meneer denk, af 24 uur dat de man pompt. En scherp. Wat is scherp? Wansan mi wataki. Nee. If je om een miljoen. A begroting. Ja. Van inauguratie. Ja. If je om een miljoen. Ja. Dat wantaki, if me die en me werken mee. Ja. Ja, a president werken mee. Ja. A money. Ja. O seti. Reserveer, ja. Voor seta inauguratie. Ja. Groots. Ja. Maar wan man toch, dat wansan tak tusan koin wang. Davy vindt dat je iwan horen sober. Ja. Maar dat is zo'n miljoen. Voor die inauguratie, omdat nou een vrouwelijke president is. Dus we jangarani. Ja. Isabito. Dat want dat je im go verdien, a regering moest go verdienen amon dat baga. Ja toch? Kan dat daarom me komt tayu bere. Kan je. Isabito. Kan je. Want minoman begrijp. Dus de uitspraak voor alle de mandis, de toppers in een combinatie. De uitspraak botst tegen de serf op. Isabi, wijn kun bezuinigen, kun godoranga IMF. Afvrouwen tak nee, we gaan met IMF door blijven praten. Isabi toch, kan dat een beetje IMF tak ga China met China kopaya paimanjuno. Kan dat dati. Dat verkeerd door je rot. Ano, boto. Versta on die dat je maar zeggen. En wansan me het ejiden. Voor alle volk disi. Ja. Actie baka. Sarap moro actie fesi want voor man kapjanga fesi fa actie. Au burdu de man kan stellen penji de man na je tapu anga de sandati. Maar if de nakyanga baka si fa actie tapu burdu tap tennis king en dat kap sanga volk di shara. Ja. De naweer. Ja. Want Oteo bevrijding servie is moderne slavernij. Ja. En met tantaken is dat eerder in het programma ubehaal aantok van in Afrika de manabi treinstation moro. Ter president mana luchthaven moro. Isabi ala de sandati. Dus wees voorzichtig volk op Piru ai opo ai. En dan mi wan shide journalist demandi egoluku priti tap asfal anga de sandati nanga te precision nanga disi nanga dati. If den ogo stel den geweldige soort vragen, soort koers wego. Want tanga no man tak soort koers de mego. Nee. Want a wij tak A, a terwijl tak B, a terwijl tak C. Ik weet het niet. Nee. Maar komt ervan te uno pot de blaadjes voor nu C nanga C voor vergelijk dat lukono. Dis na je rechten, dis na je rechten, dis na je rechten. Dat ook kan feno serefi. Leko pitju seref kan wang alleen voor lont wan man fong. Dus na zuiver bakau so pre. Dat is. Na bakau so pre. Ja. Ja, maar zeg aan maar ja, met je biji man de. Iam ne tijd. Bayam ne tijd we beji. Tanga uno, luko uno, voor no goin ano, voor suma. Voor moderne slavernij. Want dat no mooi. Kan de manga brada no de morof mekemi. Dat is. Ja. Maar we lollen nu grebi. Ja, tuurlijk. Want we nog fetief zo. Nee. Nee toch. Zo. We artimaluku man.
dat we taki grantangi dat die bij een artje en luku. En sap wansani. Asi je jerekban van asande. Maar jong zorg of je serefi. Zelfredzaam zijn. Sobu so trusiani na gron pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Vanuit elke vierkante meter. Want meneer Rusland taki tayarim. Maar dat tayarim dat je zelf kan bepalen. O DPA. O men oloye pot jarim. If je trusiani na gron pranwansani. Je zorg of je serefi. Je zorg of je ching. Je zorg of je gram ching. Ja? Je domina economie van kondere. De kan tak Mazara Rusland. Saye taki. Leru trasani. Maneji nomo taya bere. Ja? Meku delek jaja sarana uma of jaja sarana ma. En minen na masar dek nati kambir. Ja masar gambo. Ja famir ma posmi tapu mak takamro baga. Met tanta kinigi arik bami de bezig. Maar in is ja verschil. Maar ja, waarschijnlijk met tanta ki. No trove doti tapstrati. Hoor you konde kring username konde sa you lobby. Tenminste, sa je tak dat ilobi. Want if je loopt a kondre, dan je no trove doti tapstrati. En if je ziet wat motiveert trove ook toe, dan je kan corrigeren ook toe. Voor tegen dat ununa sanamang kohoor kondre kling. Dan kan nakta bozo dat ununa echte sanamang. Met dat grantangi en te ontralis baka. You know